Hoi, welkom bij deze nieuwe video. Ik heb vandaag een heerlijk gerecht voor het avondeten met maar 3 ingrediënten. En er zit natuurlijk ook wat kruiden in om het lekker te maken. Het is heel eenvoudig dus, maar ook heel erg lekker en gezond. Ik heb het recept al wel een tijdje geleden gemaakt, maar ik had eigenlijk telkens geen tijd om het online te zetten of om te editen, omdat ik tentamens had en best wel druk ook met mijn studie. Maar goed, dat is nu een beetje rustiger, dus ik heb tijd om het te editen. En ja, ik zal het vervolgens ook niet meer een vaste dag zeggen van dan ga ik uploaden. Maar ik upload gewoon wanneer ik tijd heb en zin heb om een recept met jullie te delen. Dus ik hoop dat jullie een leuke video vinden en let's go! De voorbereidingen voor dit recept beginnen wat eerder, want je moet gedroogde kikkererwten eerst 9 uur laten weken in een kommetje met een bord erop. Zoals je kan zien heb ik dit zojuist gedaan en dan, als je dat hebt gedaan, dan moet je ze 20 minuutjes koken in een pannetje. En vervolgens nog 10 tot 15 minuutjes opbakken in een pan met een klein beetje olijfolie. En wat mij betreft is dit allemaal ideaal, want ik studeer eigenlijk nog best wel veel toch al thuis. Ik heb dan ongeveer 2 dagen per week college. En als ik dan in de ochtend alvast een kommetje pak en daar wat kikkererwten in doe, nou dan aan het eind van de dag kan ik ze gelijk gebruiken. En geloof me, gedroogde kikkererwten zijn echt veel lekkerder dan die al klaar zijn. Pak vervolgens een andere pan en dan ga je daar eigenlijk parallel aan het bakken van de kikkererwten ga je daar de tomaten bakken. En bij de kikkererwten heb ik ook wat kruiden toegevoegd. Ik gebruik een flinke scheut gemberpoeder, een flinke scheut kurkuma en wat chilipoeder. En als je ziet dat het een beetje droog aan het bakken is, voeg dan 2 glazen water toe. Kleine glaasjes hoor, gewoon een klein beetje water. Nou ja, bak dit totdat de kikkererwten knapperig zijn. En zoals je kan zien, zien ze er goed uit. En bak de tomaten totdat ze een beetje gebarsten zijn. Een klein beetje een bruin randje hier en daar hebben. En basically gewoon goed zijn. Meng vervolgens de tomaten door de kikkererwten samen met een hele avocado. En meng dit door elkaar. En door de avocado en de tomaat wordt het geheel best wel een beetje smeuig. Dus dat zorgt voor een fijne textuur. En that's it. En dan is je maaltijd eigenlijk al klaar. Het is heel erg basic, budget, gezond en super lekker. En ter garnering heb ik nog wat lente-uien eroverheen gedaan. Nou, heel erg bedankt voor het kijken en dan hoop ik je de volgende keer weer te zien.